Dag lieve mensen, lieve kijkers. Welkom bij een nieuwe vlog van Familie Erkaya. Een kleine update van mijn wenkbrauw. Die zien er nu zo uit. Wacht, ik zou maar beter licht gaan. Zo. Misschien dat jullie het hier beter kunnen zien. Het ziet er al heel mooi uit. Het laatste stukje nog heb ik nog schilfer. Voor de rest is het prima. Selam arkadaşlar. Erkaya Yükles'in vlogunu, yeni bir vloga hoş geldiniz. Kaşlarımın update'ini vereyim. Şu anda şöyle gözüküyor. Son bir parça kaldı burada. Kapı olan. Geri kalan oldu, iyileşti. Düğüne de bir haftamız kaldı. Elbisem de halen hazır değil. Terzide de. Bilmiyorum artık. İnşallah yetişir. Bugün ne yapacağız? Ela bugün kampa gidiyor. Cuma günü. Bugün cuma günü. Kampa gidiyor. Pazar gününe kadar. Spor kampı var. Ondan sonra pazartesiden çarşamba gününe kadar okulun kampına gidecek. Yani bir hafta çocuk evde olmayacak. Ondan sonra da kına ve düğün başlayacak. Yani önümüzdeki hafta Elan'ın bayağı yoğun bir programı var, anlayacağınız. Kamp için birkaç şey almam lazım Ela'ya. İşte çadırımış, şeymiş, tulummuş, bilmem nesiymiş. Onu alacağız beraber. Onu bakmaya gideceğiz Decathlon'a. Böyle. Ben de bir anne olarak biraz heyecanlıyım. Çünkü bayağı uzun görmeyeceğim Ela'yı. Hiç bana göre değil ama mecbur. Yani artık mecbur gidecek. Bak, başka çare yok. Wat gaan we doen vandaag? Het is vandaag vrijdag. Vandaag gaat ze op, Ela gaat vandaag op acrokamp tot zondag. En van maandag tot woensdag heeft ze sportkamp van school. Dus ik zie haar zo wat 5 dagen niet. Is helemaal niks voorbij, maar goed. Het is even niet anders. En daarna hebben we hennaavond de vrijdag en zondag de bruiloft van mijn nichtje. Dus het wordt een hele drukke week voor Ella. Ik ben benieuwd hoe ze het gaat overleven. By the way, mijn jurk is nog steeds niet klaar. Dus ik ben benieuwd of dat klaar komt. En of dat afkomt, bedoel ik. En wat ga ik vandaag verder doen? Ik ga nog wat spullen halen voor Ella voor op kamp. Zoals een tent heeft ze niet. Nou heeft ze dat voor dingen niet nodig. Voor acrokamp heeft ze dat niet nodig, maar voor sportkamp wel. En ik wil even een dikkere slaapzak voor haar halen. Want diegene die ze nu heeft is niet zo dik. Dus dan ga ik zo even bij de Decathlon even ga ik samen met jullie kijken. Dus ik neem jullie mee gezellig om te shoppen. Dat dus. Ella is van school gekomen. Yay! Ja. Elosium, jij lokal dan. En we rijden nu dus naar Decathlon. Naar de Decathlon om wat spullen voor kamp te halen. En dus mee weet je aan de wees je de jongens. Je zei wel, hou jij mij even vast, maar ik ben ook niet zo stabiel bij mijn hand. Ja, maar ik ben aan het rijden, dus dat kan jij beter vasthouden. Ja, kijk. We gaan een tent halen. En een warmere slaapzak, want mijn slaapzak is niet zo warm. En het is heel koud en, nu. Ja, het is heel koud. Elosha, busje met z'n dier. Yeni tulum alacağız Elosha. Çünkü dışarıda kalacaklar ve dışarısı artık soğuk olduğu için. Ik neem wel een warme pyjama mee. Ja, zeker. Moet je wel meenemen. Hadi, hep beraber Decathlon'a. Ella. Ja? Wat gaan we nou doen? Naar de tenten. Naar de tenten. Moet ze wel eentje hebben die je makkelijk op kan zetten. Ja. Çadırlara geldik. Şimdi Eloşe. Ya bunu çabuk kendin kuramazsın.
kolay kurulacak şey alalım, çatır alalım. Bak şöyle bir şey. These feel too klein. Kijk, het is echt veel te klein, ja, voor twee mensen. Nee, nee, hier is voor twee mensen, kijk. Het is voor twee personen. Oh. Die is voor drie personen. Maar laten we even binnen gaan kijken, ga je mee? Voor jou, deze heeft twee vlakken. Ja, een voortent heet dit. Dit is Hij is 200 euro. Ja, deze heb je niet nodig. Nee. Hij is wel mooi. Hij is en lekker warm, denk ik. Zo. Ja. Maar daar gaan we niet meenemen, want niet die is veel te duur. En ja. deze. Ja, die is dog. Hoe maak je dit ding open? Oh, zo. Jeetje, dit ding is groot, jongen. Lijkt net een circus tent. Güzelmiş ama bu çadırda. Oh, daar is het ook heel groot. Ja. Buna bir aile olur. Şuraya da mutfağını şeyini kurarsın. Waarschijnlijk is dit voor 18 personen. Nou, ik denk gewoon voor een gezin. Nou, we gaan even binnen kijken wat de opties zijn. Dat klonk satisfying. Ja. Ga je mee? Oh. Ja, nu minder satisfying. O kadar çok seçim var ki Ela'ya her şey güzel. Maar deze is toch goed? Ja, ik ga geen 100 euro voor één keertje halen. Eén keer gebruik halen. Kijk, hier heb je nog van die andere tenten. Hier. Die zijn heel klein. Hoezo? Dus er moeten twee personen. Oké. Kan je deze toch gewoon kopen? 34 euro is. Ja, niks. Dat bedoel ik. Je hebt heel veel keus. Allemaal verschillende prijsklasses. Nee, çok seçim var. Değişik değişik fiyatlar. En we hebben een nieuwe luchtbed. Aha. Twee persoons. Bak, burada, hier moet je een... deze moet je even halen. Welke? Zo'n slaapzakje. Ja, maar welke? Welke is warm? Gaan we eens even kijken. Welke je moet hebben. Ik denk dat deze wel prima is. Of die. Het is gewoon hoeveel basic. Hoeveel graden is die? 20. Oké. Hij is ook nog eens klein. Dat is niet zo groot. Dat is wel zo. Dietje, 15 euro voor een klein dingetje. Ja, dat bedoel ik. Oh, dat deze iets warmer is. Dan pak ik die toch? Op 15 graden. Welke moet ik pakken? Kijk, deze zijn helemaal warm. Natuurlijk. Welke moet ik pakken? Dur bakıyorum bir Ela. Bir acele etme. Rüştü. Ela, gehaast van jou? Ja. Maar deze zou wel die van 15 euro wel zijn. Die heb je al zo eentje. El. Ja. Zo eentje heb je al. Nou, pak ik deze. Oh, die is zo lekker. Dat is echt zo'n dek. Ja, of zo eentje of zo. Laat me eens voelen. Nou. Neyse, bir bakalım mı? Öyle hoş. Hangisi daha sıcak? Ona göre alırız. Okay, we zijn net van de Burger King. En geen promotie. Dat is wel jammer eigenlijk, zou wel leuk zijn. Pst. Ja, jawel, maar ja. Geen promotie, nee, maar wat hebben we allemaal gehaald? We hebben een tent gehaald en we hebben een slaapzak gehaald. Een warme slaapzak. Een warme slaapzak. En we hebben een luchtbed gehaald. Ik kwam even niet uit mijn woorden. En ja, dat is het wel. En
Burger King. Alışverişimizi yaptık. Decathlon neyse. Was oranje. Net door. Dat is die twee dingen moet je ook eigenlijk hem niet doen. Hem araba sürüyorum hem de vlog yapıyorum. Aslında ikisini yapmak trafikte. Maar kijk, mama houdt hem niet vast. Kijk, hier is er een. Maar als yine de trafiğe dikkat etmemiş oluyorum. Aslında tehlikeli yani. Alışverişimizi yaptık. Decathlon'dan çadır aldık. Tulum aldık. Ondan sonra bir de yeni bir yatak aldık Eloş'a. Yemeğimizi de aldık. Yani akşama yemek yapmama gerek yok. Egemen'e de aldık. Kemal'a da aldık. Kemal yemiş yemeğini. Sonra da Ela'nın hazırlayacağız. Çantasını hazırlayıp Ela'yı götüreceğim. Ondan sonra 5 gün kızımı görmeyeceğim. Ik heb echt rode wangetjes. Ja. Maar heb je er zin in nou? Ja, ik zit er echt al de hele dag aan te denken. Ja. De hele dag zeg ik ook al de hele tijd. Ja, ik ga vandaag al op kamp. Ja. Jij gaat vandaag al op kamp. Ja. Je gaat maar door. Hè? Ja, ik ben een week weg. Want vrijdag tot zondag is Acrocamp. En maandag tot woensdag is schoolkamp. Daar heb ik wel het minste zin in. Waarom? Want die klas die vind ik niet zo heel leuk. Vind je niet zo heel leuk? Nee. Nee, die gaan wel hele leuke dingen doen. Zoals? Jullie gaan ook suppen en zo. Ik ben wel met mijn beste. Precies. Alleen je houdt nou de camera een beetje verkeerd vast. Sorry, ik was er even aan het praten en dan, ja. Ja, dat klopt. Dus, we gaan naar huis en dan gaan we lekker inpakken. Ik heb de cadeaus al gezien, hè? Oh, echt? Eloş. Eloş, op Gidio. Goedemorgen. Het is inmiddels zondag. Ik ga zo Ella ophalen. Ik heb haar eigenlijk best wel gemist. Günaydın arkadaşlar. Bugün pazar günü. Eloş'u alacağım sonra. Bizim de dün toptan barbekümüz vardı. Oraya gittik, eğlendik ama pek keyifli geçmedi. Neden geçmedi? Çünkü Kemal biraz hastaydı. Daha halen hasta. Onun için erken döndük eve. Ama güzeldi yani. We waren gisteren bij een barbecue van voetbal. Alleen we hebben niet zo heel veel kunnen genieten omdat Kemal een beetje ziek is. Alles zit weer verstopt bij hem. Dus maar ik ben wel heel blij dat ik Ella ga ophalen. Ella'yı alacağım için çok mutluyum. Kızcağımı göreceğim. Özledim kızcağımı. Kızım da gelmiş de yorgun usta. Ze is terug, alleen kapot moe en een dikke hand. Of niet jou? Doet het pijn? Kust haar binnen. Nee. Nou, ik ben in ieder geval wel blij dat je er bent. Jij ook? Ben je ook blij dat je weer thuis bent? Dit was de vlog van vandaag. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Ella slaapt hier naast mij. Die is echt kapot moe. Ik zie jullie bij de volgende vlog. Bedankt voor het kijken. Bu seferlik vlogumuz bu kadar. Ella yanımda uyuduğu için yavaş konuşuyorum. Teşekkürler baktığınız için. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.